Welkom weer terug, lieve kijkers. Ik ga nu een sjaal afwerken met een sierrand. Het is bedoeld voor een baby. Ik heb een stukje organza stof geknipt en in de breedte is het 40 centimeter. De lengte is 75 centimeter. Bij deze stof zie je niet goed welke de goede kant en welke de verkeerde kant is. Ik denk dat deze wat meer glans heeft. Wat je doet is de verkeerde kant van je stof. Dat zal dat zo zijn. Ja. Wat je doet is de verkeerde kant van je stof naar jou toe nemen. Dus die moet aan de bovenkant zijn. En je sierrand, dat is dan de goede kant naar jou toe. En ik wil dat straks mijn sierrand, als die er afgewerkt is, dat deze stukje aan de buitenkant is. Zo moet die er dan uitzien. Dus wat je doet is, verkeerde kant van je stof wijst naar boven toe. En je hebt hier je sierrand. Je plaatst hem zo erop. Hier. Ongeveer half centimeter van je kniprandje zet je hem hierop. En deze twee die plaats je dan onder het voetje. Dus ongeveer halve centimeter van je kniprandje van je stof. En ik ga hem hierop, ga ik hem stikken. En ik ga hem stikken. Hier. En je gaat eerst vasthechten van je draad en je gaat hem zo naaien. Hier. En je gebruikt echt deze randje. Deze. Dit wordt je stiklijn. Let op de onderkant van je stof. Organza stof, dat glijdt heel erg, dus let er echt goed op dat onderkant op die halve centimeter blijft. En dit stik je helemaal door totdat je bij je hoek komt van je stof. Deze stuk. En dat stik je hier door. En hier ga je door. Je gaat hem nu even afhechten. Haal hem van je machine weg. Nu heb je één lengte heb je gestikt. Wat je nu doet, hier bij de punt, keer je hem om, zodat deze hier zo komt. En dan willen we natuurlijk deze stuk gestikt hebben. Hier. En deze rand, die draai je hier naartoe. Dat je een hoek krijgt en dat je weer die halve centimeter van je stof weer blijft. Hier, halve centimeter. Hier. Pas op dat hij niet wegglijdt. Dus hier, halve centimeter weer hier. En deze draai je zo om. En we gaan nu weer hierop stikken. Dit is weer je stiklijn. Weer heel voorzichtig onder je voetje plaatsen. Naald erin. En we gaan hier weer stikken. En weer die halve centimeter van je organza stof of je gewone stof. Daar moet je dus blijven. Halve centimeter. En dit doe je doorstikken weer tot je hoekpunt van je stof.
En hier ga je hem weer afhechten. En weer weghalen. Knip je draad weer weg. Hier en hier. Weer hetzelfde bij de punt. Je sierrand draai je weer naar de andere kant op. En hier maken we weer een hoek. Dat je organza stof op die halve centimeter komt. En je rand hier. En weer onder je voetje. Naald erin. En we gaan weer stikken. Weer halve centimeter van die kniprand van je stof. En weer het sierrand hierop stikken. En zo stik je dit weer door tot aan het hoekje van je stof. En zo'n sjaaltje kan je op alle afmetingen maken en afwerken met alle soorten sierranden. En weer hier bij het hoekje afhechten van je draad. Die weer knippen. Weer hetzelfde. Draai je border of je sierrand naar de andere kant op. En het hoekje weer hier naartoe. En deze gaan we weer onder je voetje weer. Naald erin. En stik hem weer gewoon door. Nu helemaal tot aan het einde. We zijn weer bijna bij het einde gekomen. Dit was het begin. En we draaien hem weer naar binnen toe. En deze rand die doen we hier doorstikken. Hier afhechten van je draad. Draad weer weghalen, hier ook. Deze knip ik ietsjes langer. En dan bij het einde, als we klaar zijn, dan kan ik hem helemaal netjes afwerken. Dit was het verkeerde kant van je stof. En de goede kant van je sierrand. Deze gaan we zo draaien. En we gaan nu dit rondom afwerken. En deze stuk moeten we weggewerkt hebben. Eerst ga ik deze zo doen, zodat ik precies weet hoeveel ik weg moet knippen. En hij komt hier straks in een hoekje. Deze ga ik nu even hier zo schuins wegknippen. Eerste hoekje is altijd ietsjes moeilijker, want je wil natuurlijk die mooie hoek maken. Hier. Dan heb ik een speldje ergens. Dit is het eerste stukje van je hoek en we gaan hem nu zo stikken. Hier en we gaan hier doorstikken, zodat hij helemaal vast zit. Deze punt en hier. Deze punt is ietsjes dikker, waardoor je naaimachine toch ietsjes moeilijker heeft. Help je naaimachine weer. En hier. Nu je naald erin houden, je voetje naar boven doen en schuif hem zo. Zorg dat deze, het onderste gedeelte van je stof, glad is. En we gaan hem stikken. Zo.
En dit waren net die punten die we dus naar binnen toe gingen vouwen. En die gaan we nu zo plaatsen. Zo. Dat deze hoek nu hierop komt. Hier bij deze punt even naald erin houden, voetje omhoog en zet je punt weer vast. En we gaan weer terug hier naartoe. Deze is nu klaar. We gaan het andere zijde ook doen. Dit kan je nu gewoon doorstikken. Zorg dat de onderkant van je stof glad is. Dit is weer het hoekje van het begin die we hadden gedraaid. Deze weer hier plaatsen, zodat je een mooie strakke hoek hebt. Even één stukje achteruit. En dan weer je punt vastzetten. Draai. Laat je naald in je naaimachine alleen je voetje omhoog halen. En niet je naald. Weer hier, zorg dat je stof glad is. En we gaan weer verder. Weer bij het andere hoekje. Ik denk dat we bijna alle hoeken gedaan hebben. De draad weghalen. Weer hier. Deze zo plaatsen dat je een mooie hoek vormt. En dan gaan we het laatste stukje doen. De onderkant van je stof moet glad zijn. Hier bijna aan het einde gekomen. En dit is het afwerken van een sjaal met een mooie sierrand. Dit is dan de bovenkant van je sjaal. En dit is dan onderkant van je sjaaltje. Hij is helemaal netjes afgewerkt. Je ziet hier geen naad. Het is niet zichtbaar in ieder geval. En dit was het dan weer. Ik zie jullie weer de volgende keer bij een andere tutorial. Wat het wordt weet ik niet. Laat je weer verrassen. Blijf volgen. Tot dan. Dag.